Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het Openbaar Ministerie op Curaçao gaat in cassatie tegen de uitspraak in hoger beroep die vorige week werd gedaan in de zaak tegen oud-directeur van de centrale bank Emslie Tromp. Tromp is zowel in eerste aanleg als in hoger beroep vrijgesproken van de beschuldiging dat hij valse aangifte heeft gedaan van zijn persoonlijke belasting. Hij zei vorige week te hopen dat het OM niet meer in cassatie zou gaan. De zaak zou hem onnodig veel schaak hebben berokkend. Maar het OM zegt er niet tevreden over de eerste uitspraken en stapt toch naar de Hoge Raad. Veel reacties gisteren op sociale media over uitlatingen van Norman Servos, woordvoerder van het Openbaar Ministerie. Hij zou hebben gereageerd op de dood van een van de motorrijders op een niet al te vriendelijke manier. Dat leidde weer tot discussies op Facebook. Uiteindelijk heeft Norman Servos verklaard dat niet hij, maar iemand anders onder zijn naam die uitlatingen had gedaan. Later verklaarde het Openbaar Ministerie dat zijn Facebook-account gehackt was. En dat viel wederom niet in goede aarde, omdat veel mensen niet konden geloven dat het Openbaar Ministerie op zo'n korte termijn een onderzoek zou hebben gedaan naar iets wat toch wel heel gevoelig in de samenleving ligt, met al direct een conclusie. In vergelijking met andere onderzoeken duurde dit onderzoek erg kort, zo werd gezegd op sociale media. Niettemin is de zaak nog niet volledig afgerond en wil men nader onderzoek doen, maar volgens het Openbaar Ministerie staat al wel vast dat zijn Facebook-account gehackt is. Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren laten weten dat er duidelijkheid is over de juridische erkenning in de Verenigde Staten van de bestaande noodregeling van ENJA. De rechtszitting voor de behandeling van de juridische erkenning heeft plaatsgevonden op 12 december. Gisteren heeft het gerecht van de Verenigde Staten de juridische erkenning verleend. Deze werd verzocht door de Centrale Bank en ENJA. Doel van de noodverlening is om te zorgen dat ENJA voldoende solvabel is. Wat betekent dat ze voldoende geld achter de hand hebben voor mogelijke betalingen die ze moeten gaan doen. De directie van de gevangenis heeft gisteren laten weten dat elke gevangene in Centro de Detención de Corrección Curaçao humaan wordt behandeld. Daarmee reageert de directie op berichten dat gevangenen een kort geding zouden willen beginnen tegen de behandeling die ze in de gevangenis krijgen. Er wordt onder meer geklaagd over gebrekkige riolering, te veel muskieten, gebrek aan eten en gebrek aan resocialisatieprojecten. De gevangenisdirectie erkent dat er sommige problemen zijn, maar daar wordt volgens hen aan gewerkt. De prijzen van benzine en diesel gaan in het nieuwe jaar omlaag. Een liter gewone benzine zal vanaf 2 januari een dubbeltje minder kosten aan de pomp. Ook diesel wordt flink goedkoper. Water en elektriciteit volgen ook en zullen ook vanaf 1 januari goedkoper worden. Dat heeft het Bureau Telecommunicatie en Post gisteren bekendgemaakt. De prijzen van het Bureau Telecommunicatie en Post zijn gebaseerd op de inkoopfacturen van Curoil van de maand november, toen de internationale prijs van een vat olie soms zelfs onder de $50 uitkwam. Dat is ook de reden dat de prijzen nu op Curaçao lager zijn. Curaçaose honkballers Jonathan Scope en Juruksen Provaar zijn niet vergeten waar ze vandaan komen. Ze hebben gisteren nieuwe uniforms geleverd aan de teams van de Liga Pabau. Dat deden ze in aanwezigheid van sponsors, zodat de spelers volgend jaar in een nieuw uniform kunnen spelen. Oud-president van de Verenigde Staten Barack Obama is met een kerstmuts op en een zak vol cadeautjes op zijn rug een kinderziekenhuis in Washington binnengestapt. Hij deelde met een brede grijns pakjes uit aan de patiënten en sprak uitgebreid met aanwezige ouders. Volgens Amerikaanse media ging het om een verrassingsbezoek. De president riep luid Merry Christmas bij binnenkomst en begon toen een rondgang langs de diverse verpleegafdelingen en kamers. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque 1 millón mañana. Vida también tayeng di oportunidad. Nos actitud y nos acciones di awe dat determinamos vida de mañana. Bang duna, turdia e minho com cada de nós tem de nós mes. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar.
pasó, dedicación, coraje y perseverancia, te da una esperanza y te trae camino para éxito. 1 milyon mañana te kumisa awe. 1 milyon mañana te kumisaku abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa' comunidad.